Ja, Appia, hier op het rode lijntje in Amsterdam. Voor jou allemaal begonnen natuurlijk hier. Straks weer terug boven Kubo. Hoe ga je straks weer terug naar Hoorn? Ja, gewoon met een heel warm keer weer terug bij club waar ik me heel goed heb ontwikkeld, waar ik me altijd goed heb gevoeld en ook heel veel mooie momenten heb meegemaakt. Ja, zoals voor velen geldt voor jou natuurlijk ook dat het begonnen is op het pleintje. We staan er nu even op het pleintje. Wat betekent dat voor jou? Ja, ik denk dat hier alle basis is gelegd voor je voetbalkwaliteiten. En ik denk dat het voor iedereen hier wel een beetje is begonnen. Voor elke voetballer. En ook voor mij. En dat is voor mij dan het rode pleintje. En uiteindelijk ga je dan door naar de zaal waar je begonnen bent bij ASV Lebo, toen naar Hoven Kubo. Wat zijn je mooiste herinneringen uit die periode bij Hoven Kubo? Ja, voor mij persoonlijk de mooiste herinneringen bij Hoven Kubo is Champions League. We hebben daar in Dublin daar de eerste ronde gespeeld. Daar hebben we echt met de absolute toppers onszelf kunnen meten. De absolute toppers. En daar speelden we ook tegen bijvoorbeeld Inter Movistar. Van Ricardinho. En dan word je gelijk het diepe ingegooid met de echte allerbeste zaalvoetballers van de wereld. Ja, dan zie je ook, dan worden je ogen geopend, dan zie je ook naar je tekortkomingen waar je aan moet werken. En dat zijn ook de wedstrijden waar je het best ontwikkelt, denk ik. Toen was je jong jochie, inmiddels heb je bij Knoopend en Apeldoorn gespeeld en ben je international. Wat kan Hoven Kubo van jou verwachten volgend seizoen? Ja, ik denk gewoon zoals altijd heel veel passie en zoals je weet werk ik altijd tot de laatste seconde keihard en ik denk dat het ook een grote reden is waarom ik altijd zo geliefd ben daar, dat ik tot de laatste seconde gewoon 120% geef en dat is wat ze zeker ook kunnen verwachten, maar dan nog wat volwassener, dus nog verder. Ja, je kwam als jong jochie, nu ben je een volwassen man. Is het logisch voor jou dan om nu terug te keren boven Kubo? Ja, ik had meerdere keren kunnen terugkeren bij Hoven Kubo, maar ik heb eigenlijk gewoon gewacht tot wat is het juiste moment. Wanneer wel, wanneer niet. En ik denk dat dit nu gewoon het perfecte moment is. En daar speelt natuurlijk de mensen bij Hoven Kubo een hele grote rol. Champions League speelt natuurlijk ook een hele grote rol, want uiteindelijk wil je het hoogst haalbare en dat is nu op dit moment ook bij Hoven Kubo het geval. We spraken elkaar net ook al even, toen zei je van Hoven Kubo een warm bad. Wat maakt het zo warm en speciaal voor jou, die club? Ja, het is eigenlijk gewoon vanaf moment 1, toen ik daar bij Hoven Kubo kwam, werd ik gelijk goed ontvangen. Er is altijd goed met me omgegaan en het voelde net als een familie. Dan ga je voor elkaar door het vuur en alle mensen om Hoven Kubo heen, ook de supporters, de jeugd. Ja, het was allemaal top en mooi om dat mee te maken, dat er ook gewoon is. En ook, ik kwam ook in een nieuwe omgeving en het is eigenlijk gewoon een warm bad. En voor komend seizoen natuurlijk weer de Europese avontuur, de Supercup staat op het programma en de KNVB-beker. Zou mooi zijn voor jou. Ja, zeker. Ik heb bijna alle prijzen gewonnen in Nederland die er te winnen valt. Ik mis alleen nog de beker. Ja, die wil ik heel graag nog winnen. En het voelt voor mij... Klinkt misschien raar, maar bijna net zo veel als een landstitel. En ik heb 2 bekerfinales verloren en dat doet nog steeds pijn. En die wil ik ook heel graag binnenslepen.